En vorige keer hebben we gezien hoe we met behulp van het geluid en een oscillator in de mengtrap een dubbelzijbandsignaal maakten en dat versterkten. En dat gaan we nu filteren, want we willen één zijband hebben, want een dubbelzijbandsignaal is leuk, maar een enkelzijbandsignaal was de bedoeling van deze transceiver. Dus het kristalfilter. Deze heeft een impedantie van 200 ohm en dat komt dus mooi uit omdat deze biamp, zoals we in de vorige aflevering hebben gezien, die krijgt hier 50 ohm aangeboden, bepaald door de verzwakker en die zorgt ervoor dat hier 200 ohm impedantie gezien wil worden. En andersom ook, 200 ohm impedantie hier wordt naar 50 ohm omgezet naar de verzwakker bij de mengtrap. Hoe ziet zo'n kristalfilter eruit? Uiteraard kristallen, in dit geval zijn er 4 kristallen en 3 condensatortjes. We noemen dit een ladderfilter. Het stelt niet zoveel voor en eigenlijk moeten deze kristallen geselecteerd worden uit een grotere partij. Dus je koopt bijvoorbeeld 20 kristallen, die nummer je allemaal en vervolgens ga je allemaal de frequentie meten in een oscillatorschakeling. Er zijn meerdere methoden voor. Je zou bijvoorbeeld het huidige werkende transceiverdeel alvast kunnen gebruiken met een tweede oscillatortje en dan één voor één de kristallen en dan als ze ongeveer dezelfde toon klinken, dan zal het ongeveer dezelfde frequentie zijn. We kunnen ook zeggen, laat het gewoon, neem 4 kristallen uit dezelfde batch en we zien wel waar het schip strandt. Dat is de handigste methode en we zien aan het eind wel of het bruikbaar is of niet, of dat er toch nog iets aan geknutseld moet worden. Misschien wel handig om daar rekening mee te houden met het opbouwen en het solderen. In mijn geval heb ik het eigenlijk op deze manier gedaan. Kijk, hier zie je de cijfertjes nog opstaan, omdat ik ze toen wel heb geselecteerd. En ik heb dus de kristallen gewoon gesoldeerd op de printplaat en C'tjes erop. En ik heb hier een schotje doorheen, omdat ik zoiets had van ja, je kan iets heel goed filteren, maar als het gewoon om het filter heen kan, het signaal, dan houdt het ook niet goed tegen. Wat doet dat filter nou? Hoe werkt dat? Zo ziet bijvoorbeeld de doorlaat eruit van het kristalfilter nadat hij werkt. Dus rond 10 MHz, we hadden kristallen van 10 MHz, dus rond 10 MHz zien we een doorlaat. Maar we hadden een dubbelzijbandsignaal met een boven- en een onderzijband die er zo uitzag. Zetten we daar dus een filter op deze manier, dan hebben we dus geen boven en geen onder. Eigenlijk hebben we dan gewoon niet iets bruikbaars. Dus we moeten dat eigenlijk gaan opschuiven. Door het wat op te schuiven kunnen we één zijband selecteren. En in dit geval dus de bovenzijband, upper sideband, selecteren we. Waardoor dit gewoon wegvalt. Die wordt gewoon weggefilterd. Dat is eigenlijk het hele verhaal. Zo eenvoudig is het eigenlijk. We zien dus later wat er dus van terecht is gekomen van dit filter. We herkennen dat trouwens misschien van een WebSDR. Tegenwoordig kunnen we kijken op een WebSDR. In dit geval zien we dan een watervalsignaal. En kijk, hier hebben we weer eigenlijk datzelfde filter. Wat we in dit geval softwarematig maken. En dat kan je dus op die manier op een zijband zetten van een ontvangen signaal. In dit voorbeeld is het dus heel smal. Maar we zullen later zien wat ons kristalfilter ervan heeft gemaakt. Wil je meer weten? Wil je op de hoogte blijven? Abonneer dan op dit kanaal. En je krijgt automatisch de volgende update weer toegestuurd.